Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Een naaie week en een lange week voor Cambuur, want pas op snij zit de wedstrijd in Willem II op het programma. De internationals, Roberts Uldrikis en Fedde de Jong, waarom in Ljouwert binnen Inzetbe. Dat geldt net voor Sylvester van der Water. Hij voelt blessure uit verleden week in de wedstrijd in FC Den Bosch. Al liek het te skeer mij te vallen. Het zag er heel erg uit tijdens de wedstrijd. Echt dat je denkt, hoe lang gaat het duren? Nou, de eerste geluiden zijn dat het relatief meevalt. Het zal afwachten hoe dat herstelt. Maar ja, je kan iets zien op een echo, maar ja, dat biedt geen enkele garantie. Maar we denken dat het enigszins meevalt. Maar uiteraard zijn er niet bij dit weekend. Verleden week in de wedstrijd in FC Den Bosch wie er weer een debutant om een Cambuurkant. Vanuit de eigen jeugdopleiding, vanuit de onder 21 is Miles Veldman trostreemd. En hij maakte dus in Den Bosch zijn eerste minuten. Zijn debuut maken een soort emoties los bij Veldman. 2 jaar geleden zijn 2 vrienden van mij, beste vrienden, zijn van mij omgekomen. Helaas. Het zat heel diep. En ik heb altijd tegen mezelf gezegd dat ik keihard werk. Misschien niet eens meer voor mezelf, maar gewoon voor mijn familie, voor mijn vrienden. Daarvoor doe ik het, voor hun. En als ik daar sinds dat moment keihard heb voor gewerkt. En ja, nu die kans krijg, daar kwam zoveel emotie bij. Die jongens, ik denk altijd, die kijken van boven mee. Ja, dat ik het voor hun heb kunnen doen, daar was ik super blij mee. Dus daarom kwam ook super veel emotie bij kijken. Het is weer een speler die trok komt uit de jeugdopleiding. Het jouwt wel aan dat Cambuur de zaakjes goed op orde had. En dat het feit dat de layout dus nou een niveautje leger spelen, dat er wat minder budget is, dat ik ruimte biedt om zulke talenten. De jeugdspelers zijn vaak veel verder dan mensen durven denken. Je moet het wel durven. Durven als club, durven als trainerstaf. Maar als je vertrouwen aan die gasten geeft die zo hard werken ervoor, krijg je vaak hele mooie dingen terug. En dat is met deze jongens zo mooi. Ze trainen zo hard al heel lang. En de een moet wat langer op zijn kant wachten dan de ander. Maar we zijn heel blij met deze jongens bij ons erbij te hebben. En we hebben meer gasten, want we noemen een paar op. Maar we kunnen een hele lijst maken met spelers die wat ons betreft op de deur kloppen. Dus dat is voor de club en voor de lange termijn ook heel mooi. De absentie van Sylvester van der Water wordt oplost door Michael Breij Trotterskoen na de onval. Daardoor komt er plak vrij voor Fedde de Jong, die het waarom is van de Interlands met Jong Oranje. Cambuur tjin Willem II. Een wedstrijd tjin een streekrechte concurrent. Want Willem II is vanzelfs een ploeg die het boppen in Meidwaansil in het linker richtje liek als wat Cambuur wil. De wedstrijd zet uiteen met Cambuur fanatiek onder staat. De voorzet van Michael Breij komt bij de tweede pil van Kaam. Maar hij kan de bal net goed op een goal krijgen en viel dan onder het ankel. Liek het net heel goed deel te komen bij die voorzet van Michael Breij. Hij wordt Oerijn holpen en liek het in ieder geval de wedstrijd vol aanmeidje te kin. Al gaat het net van harte. En een liedje jaloeren letter doorblikken dat hij de wedstrijd net aanmeidje kent. Want Van Kaam, de oorvierde van de Lyauters, gaat zitten en hij moet hem wisselen litten. Hij werd vervangen door Younes El Hilali. Werd door Breij weer waarom gaat naar het middenveld. De wedstrijd moet echt even loskomen. In de beginfase binnen nog net een soort kansen. Ondertussen van Michael Breij het schot. Impact weer door Joshua Smits, de keeper van Willem II. Het schot van Breij liek het rucht op de keeper uit te gaan, maar er zit nog wel een rare zwabber in. Waardoor het een prima redding is van de keeper van Willem II. De hoekskop dan komt uiteindelijk weer waarom aan de zijkant bij Michael Breij. Bal komt voor bij uiteindelijk Jeremy van Mullen. Het schot in de kwatte hoeken. Kan op een ei rennen worden door Smits. En zo is het Cambuur dat de betere kansen krijgt in de eerste helft. De eerste helft is ik nog ondergong. Nog een mogelijkheid. De voorzet van Milan Smit. Daar kan Remco Balk krekt net bij. Omdat Smits de bal uit de loft plukt. Balk gaat dan zitten. Viel te kon zien recht. Maar de onvaller kan uiteindelijk terug. Het valt gelukkig wel een slagje ta. Zouden we wel vaker zorgen bij Balk. Het liep het slim, maar uiteindelijk kan hij gewoon terug.
de tweede helft dan. Met meer kansen voor Willem II. Dit is Patrick Joosten, oud-Cambuurspeler. Een jaar hier kwam hij op hierbasis uit voor de Leeuwters. Hij zit hier gelukkig oer. Maar Willem II, ja, dat komt wat beter in de wedstrijd. En dat wordt dus ook wat gevaarlijker. Hier zit een onverloede rechterkant, Nick Dodeman. Hey, nog een oud-Cambuurspeler. Leidt de bal weer om op Freek Heerkens. Bij de tweede peel, Bokila. Bij de kopbal, die jonken gaat. Dan wordt er nog appelleerd om Hens. Kaskili rekt hij hem op een haan. Het is hier dreig te sjen. Misschien zocht de Dennis Hichler. Die houdt in elk geval geen penalty. Dan bij de tweede peel. Kopbal van Heerkens. En de redding van Yannick van Os. Hey, het is echt Willem II dat in de tweede helft beter uit de startblokken komt. Maar de doelpunten die bleven nog uit. Dit is Uldrikis. Die leidt hem heel mooi deel voor El Hilali. De twee invallers. El Hilali besluit uit te helien. En wat een fantastisch doelpunt van de Italiaan. Disse tellen we, hè. Disse zit er heerlijk in. En het is El Hilali met zijn eerste doelpunt voor Cambuur. En wat een belangrijke. Wat doet Uldrikis dit jaar goed. Sigurgeirsson bleef wachten. El Hilali profiteert. En dit is echt een kanonskogel. Daarna wordt er Liekwols weer staakt. Want wat is het geval? Het is weer zo vier. Er liggen weer plastic bekertjes op het veld. De Cambuur supporters leren het blijkbaar neer. En dus leidt de wedstrijd weer even stil. Willem II kan dan een planmeidje voor de slotfase. Het brengt mij Michael de Leeuw een extra spits in. En Cambuur had het dreig in die slotfase. Maar dat betekent wel dat er op de counter meer ruimte komt. Dit is El Hilali. Krijgt de bal bij Milan Smit. Beslist hij de wedstrijd? Nee, want het is een geweldige redding van Joshua Smits. Op het schot van Smit. Smits en Smit, de haardrolspelers dus in de slotfase van deze wedstrijd. Nog altijd 1-0 voor Cambuur. En komt die oorwinning dan nog in gevaar? Dit is de onval van Willem II. Bal gaat naar Dodeman. Ziek het romte voor de voorzet. Die romte vindt die. Bal komt bij de tweede pil. Ketst oor. Komt er een schot? Ja, dan is het Sigurgers om het schot. En de vingertoppen van Yannick van Os. Voorkomen de liekmakker van de Ierslandse linksback. En dan lijkt het wel wist te wezen. Want de blessuretijd zit er al op. We spelen al langer terug. En dan mij Cambuur nog een keer onvallen. Smit, hoe de linkerkant. Shot voor de goal, verder de Jong. Kopbal, is dit de 2-0? Nee, de Jong gooit de wedstrijd net in het slot. Maar daarna bart er niks meer. Cambuur wint. Met dank aan Younes El Hilali. Verliezen weekend in Den Bosch bakte er net zo volle van. Maar Joert, Tjen Willem II is er de matchwinner. Per me questo momento è importantissimo. Aspettavo questo momento dalla prima partita. Venivo da una settimana difficile dove non avevo fatto benissimo, ma il mister mi ha dato lo stesso fiducia. Sono felicissimo di aver segnato sotto i tifosi, sono magnifici. Quanto è importante questa vittoria per Cambuur? Oh, questa vittoria è importantissima, ci servivano assolutamente 3 punti contro una buona squadra e sono felice che sono arrivati proprio grazie al mio gol. Als de ploeg iets moet leren is het wel om die veilige kant op te zoeken. Om geen counters in te leiden, om geen gaten te hebben waar een tegenstander opeens weg kan vliegen. Dat kan je niet helemaal voorkomen, maar dat hebben we wel denk ik heel volwassen gedaan. Dat je dan ook de nullen houdt. Tegen geloof ik 6 spitsen op het einde. Dat zet ook wel veel over die volwassenheid. Dus volwassenheid een hele goede score. Ja, jij noemt aantrekkelijkheid, ik noem het dan meer opbouwen, ons eigen spel spelen. Wel voldoende, maar dat hebben we ook wel eens beter gedaan. En hoe blij ben jij met het feit dat jullie voor het eerst dit seizoen de 0 houden? Ja, heerlijk. Kijk, aantal natuurlijk ongelukkige goals tegen en dat verwijt ik mezelf ook zeker aan, maar gewoon de verdediging in het algemeen. En als team uiteindelijk doe je het ook samen, hebben we gewoon te veel goals tegengekregen, dus onnodige goals ook. Maar ja, dan is deze uiteraard lekker. Geen Friesland boppen, maar Limburg boppen. Want Roda JC is de koprenner in de eerste divisie met 15 punten uit 6 wedstrijden. Daarachter VVV Venlo en op het derde plak dan Cambuur met 13 punten. Onderin is Telstar de enige club die het nog geen wedstrijd wist te winnen of league te spelen. 0 punten dus voor Harren. Een overwinning op een concurrent. Mooi voor Cambuur dat goede zaken docht. Na een weekend ben wij er weer met een Cambuur journaal.
dan spelen de Leeuwarden op vreed tegen Jong FC Utrecht. En dus ben wij er op sneur weer. Dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.